Het kan altijd beter. Je kan de nacht doorhalen tot in de puntjes strepen en elk woord bezinnen. Om er de nacht ervoor achter te komen dat je toch echt eerder had moeten beginnen. Je hebt alleen jezelf te verwijten wanneer je een hele dag kan slijten met alleen Netflix op je netvlies en spijt in je lijven. Je hebt jezelf ervan overtuigd dat je onderdruk het beste levert. Het kan altijd beter. Maar eigenlijk ben je veel te lui om zo'n perfectionist te wezen. Lustig voor positie en verkrampt op je voetstuk. Onrustig door ambitie en verlamd door de druk. De druk van generaties op jouw schouders. Jouw voorouders vertrouwen dat jij van een keten een krone gaat bouwen. Jij gaat het doen voor oma, opa, mama, papa, nichtjes en voor neefjes. Het kan altijd beter, want de hele familie moet eten. En je speelt voor iedereen van jouw kleur, want we staan al 1-0 achter. Door die koloniale sporen weet je wat een valse start is. Maar elke keer als de opsporing verzocht, dan hoop je dat die niet zwart is. En je bent doodsbang. Bang net als wij allemaal. Je doet alsof je nog steeds zoekende bent, maar eigenlijk weet je precies wat je wil: die voice-memo's om drie uur s'nachts, die notities op je telefoon. Is het ooit in je opgekomen dat ik je die toefluister? Dezelfde materie van bergen tegen oceanen en melkweg in heelal duister fonkelt in jou. En toch heeft deze aardse, helse rattenrezen je ervan overtuigd dat je nooit goed genoeg zal wezen. Wie heeft tegen je gelogen? En hoe durf je me zo te beledigen? Ik weet, er wordt veel geschreeuwd, veel bediscussieerd, stelling genomen en gedacht. Iedereen heeft een mening over in welk hokje jij het beste past. En je hoeft niet altijd ten strijde tegen ze te trekken. Van die facebook beef wordt niemand rijker. Ja, ik weet, je hebt die hamer, maar niet alles is een spijker. Mijn kind, focus. Want met elk woord, elke rijm, word je exponentieel beter. Je ethos plus je executie tot de macht van educatie, jezelf passeren. Want je bent niet goed in wiskunde, maar je kan wel voor leren. Waarom zit je aan een anders huis te bouwen? Ik heb je gecreëerd om te creëren en toch zit je hier te herkauwen. Zeg me, wanneer is die vloer zo comfortabel geworden? Sinds wanneer is middelmatig je maatstaf? Die erfzonde is je lot niet. Door die evacuatie weet je dat je uit mij voortkam. Dus waarom kruip je nog van dag tot dag happen naar Adam? En ik zie al je streven. En ik weet, het lijkt alsof het ze allemaal zo makkelijk afgaat. Maar ze voelen aan als thermometers, maar mijn plan voor jou is thermostaat. En zoveel wind en storm zijn door je propellers gegaan. Maar de leidensweg die je dacht dat je zou ombrengen is je startbaan. En je bent niemand anders dan mij verantwoordingsschuldig. Ze zullen zeggen dat mijn zwaartezuiver uit bezwaren bestaat en het zweet van eeuwig streven. Maar mijn enige druk op jou is de zwaartekracht en ik heb je die vleugels gegeven. Je bent een adelaar tussen de kippen. Een berg boven de klippen. Als je in de rats wil zitten, onder druk wil dippen, weet dan dat ik je nooit meer zal geven dan wat je aan kan. Het kan altijd beter. Dus waarom kruip je nog als je vliegen kan?